Goedemorgen, mijn naam is Jip Maathuis. Ik ben 13 jaar oud. Ik woon samen met mijn broertje Joris en Thomas en mijn ouders in Enschede. Vandaag ben ik hier om te vertellen hoe ik mij inzet voor het goede doel en welke actie ik daarvoor heb opgezet. Mijn eerste actie voor een goed doel deed ik tijdens de kerstmarkt op de basisschool. Ik verkocht kerstkoekjes en ik haalde €50 op voor UNICEF. Ik vond het erg mooi en leuk om te doen en de andere mensen dachten er net zo over. In december dacht ik wil nog iets gaan doen voor het goede doel. Maar ja, wat heeft iedereen dan nodig? Met deze presentatie wil ik jullie vertellen hoe ik als 10-jarige jongen de actie heb opgezet en waar het nu toe heeft geleid. Een kennis uit Afghanistan, Asif, heeft mij verteld dat zijn broertje in de oorlog geraakt is door een raketaanslag. Hij vertelde dat zijn moeder hier erg veel verdriet van heeft en dat ze nu nog moeilijk vindt om daarmee om te gaan. Ook bijna al zijn vrienden zijn omgekomen in de oorlog. Hij vertelde dat hij nooit kon sporten, nooit naar buiten kon en nooit naar school kon gaan. Ik vond dit heel erg om te horen en daarom heeft dit mij geïnspireerd om dit iets voor het goede doel te gaan doen. Ik wil dus iets gaan doen voor het goede doel. Maar ja, er zijn nou wel dingen die ik me moet afvragen. Ik ga iets verkopen waar ik winst op maak, zodat ik het geld naar het goede doel kan doen. Ik moet dan een product verkopen dat iedereen nodig heeft en wat ik makkelijk kan verkopen. Ik ben op internet gaan zoeken naar een goed doel. Ik ben uitgekomen bij Warchild. Hun doelstelling sluit het beste aan bij wat ik ook vind dat moet kunnen. Ik heb Warchild een mailtje gestuurd. Binnen een kwartier kreeg ik een hele leuke reactie terug. Zij vonden het een heel leuk idee en zij wouden mij graag helpen met het uitvoeren van deze actie. Ik krijg van hun tijdens de actie hele leuke mailtjes en kaartjes om mij aan te moedigen. Ook sturen ze vaak een kaartje naar bedrijven die ons willen helpen bij de uitvoering van de actie. Dit vind ik erg leuk. Voor het advies ga ik naar mijn vader. Hij gaf me de tip om eerst een plan te maken met daarin wat, waarom, hoe, waarmee en hoeveel. Ik ga chocoladeletters verkopen. Dat heeft iedereen nodig in december. Elk jaar kun je dit weer verkopen. We verkopen de letter S in de smaken melk, puur en wit. Op internet zoek ik naar een chocoladefabriek die mij wil helpen bij het uitvoeren van deze actie. Ik kwam terecht bij Helma Chocolade in Almelo. Daar werken 5 mensen en het is een heel klein fabriekje. Zij maken hele mooie handgespoten chocoladeletters van 100 gram. Het idee was dus om 200 tot 500 chocoladeletters te verkopen. En zij wouden dit doen tegen levering van grondstofprijzen. Mijn buurvrouw biedt aan om mij te helpen. Samen bouwen we een website waarop mensen de bestelling kunnen doen. De bestellingen worden dan gemaild naar mij. Ook maak ik folders die ik uitdeel op school, de voetbalclub en in de wijk. De letters bezorg ik met de skelter met aanhanger. Voor bedrijven en mensen verder weg vraag ik of mijn opa mij wil helpen met het bezorgen. De actie liep veel beter dan we hadden gedacht. Door een stukje in de krant kwamen heel veel mensen achter van mijn actie. Er kwamen toen heel veel bestellingen binnen. Tijdens de herfstvakantie waren we in Scheveningen. We gingen toen naar het zwembad en deden de laptop aan toen we in het huisje kwamen. Toen we in de mail keken, waren er ineens 60 bestellingen. Het ging maar door. 'S middags belden alle televisiezenders omdat ze een item wilden maken over deze actie. We hebben het bewust niet gedaan, omdat het anders te groot werd en we het niet meer alle bestellingen op de plek konden krijgen. De mensen in de fabriek werkten op een gegeven moment 16 uur per dag. Voor hun was het ook niet meer te doen. Ons hele huis stond vol en we hadden een standaard doosje. Ja, 11.000 is leuk, maar er moet allemaal nog een sticker op. Iedereen moest helpen, de oppas, de buren, alle kennissen. Het wegbrengen van de letters was een heel karwei. Op een avond reden er 10 kennissen tegelijk letters rond met een heel rijschema. Maar gelukkig kregen we het allemaal net op tijd af. Het eerste jaar bracht de actie ruim €11.000 op. De volgende jaren. We hebben de actie nog 2 keer herhaald. In 2008 hebben we speciale doosjes laten maken, waardoor we geen stickers meer hoefden te plakken. Op de website werd vernieuwd dat de bestellingen direct in de webwinkel kwamen en niet meer hand ingevoerd hoefden te worden.
We verkochten in totaal 22.000 letters. Ons hele huis stond weer vol. Nog meer mensen hebben ons geholpen met het rondbrengen. Sinterklaas werd in 2008 ambassadeur van de actie. Daarvoor hebben we samen met Sinterklaas een filmpje opgenomen. In 2009 hebben we de actie nog verder verbeterd. Via de bank hebben we met een speciale ideal-formule, waardoor in de website mensen direct konden betalen en dus de bestellingen veel makkelijker de deur uitgingen. Helaas moesten we besluiten dat we niet meer konden bezorgen. Het was gewoon te veel. Bij de ijsbaan in Enschede konden de mensen de letters afhalen. Sinterklaas en zijn Pieter waren daar ook bij. In 2009 hebben we daar 18.000 letters verkocht. In 3 jaar tijd heeft de actie 60.000 euro voor oorlogskinderen in Afghanistan opgeleverd. Een fantastisch resultaat. Dit jaar doen we de actie opnieuw. Dit jaar worden alle letters verstuurd. We vragen iedereen eerst het geld over te maken. Daarna krijgen pas de mensen de letters in huis opgestuurd. Om te laten zien dat het echt een serieuze actie is, wil ik graag een paar bekende Nederlanders vragen om mij te steunen. De enige echte Sinterklaas werd ambassadeur van mijn actie. Daarna ook voetbalvriend Jan Vertonghen van Ajax. Oud-minister Bert Koenders. Dit jaar zijn de 2 nieuwe ambassadeurs. Annette Gerritsen, schaatsen van Olympisch zilveren medaille. En Lange Frans. Een school die meedoet, kunnen ze mooie prijzen winnen. Een optreden van Lange Frans met de pannenkoekenbus. Een voetbalkliniek van Jan Vertonghen. En een sportkliniek van Annette Gerritsen. Ook kunnen VIP-kaarten voor Ajax gewonnen worden. Met na aflopen meet and greet met Jan Vertonghen. Maar dit zijn allemaal prijzen van de scholenactie. Als de school meedoet, kunnen ze zich aanmelden op de website. En kunnen alle leerlingen langs de deuren met bestelformulieren. En mensen kunnen dan zich de bestelling plaatsen via de website. Dus hoe meer mensen er helpen, hoe meer geld er wordt opgehaald voor de Warchild. Daarom is dit jaar de scholenactie gestart. De opbrengst van de actie van dit jaar gaat naar Oeganda. We hopen zoveel letters te verkopen dat 90 kinderen in Oeganda een jaar lang naar school kunnen gaan. Tot nu toe zijn er al bijna 28.000 letters verkocht. Wat kunt jij doen? Jij kunt ook iets betekenen voor kinderen die het minder hebben dan jij. Koekjes op de kerstmarkt bijvoorbeeld verkopen. Op de rommelmarkt dingen verkopen. Samen met je vrienden en vriendinnen een leuke toneelvoorstelling maken. En mensen uitnodigen om een gift te vragen. Lege flessen in de buurt inzamelen of meedoen met de scholenactie van mij dit jaar. Voor de scholenactie hebben we een speciaal filmpje gemaakt. Dit om de scholen te vragen om mee te doen. Door mijn actie kunnen 6.000 oorlogskinderen in Afghanistan weer sporten, spelen en naar school. Dit jaar hoop ik zoveel mogelijk chocoladeletten te verkopen voor oorlogskinderen in Oeganda. Daarvoor heb ik jouw hulp nodig. Koop allemaal de chocoladeletten op jipsgoededoelen.nl. Van elke verkochte chocoladeletten gaat er nu 1 euro naar Warchild. Dus als jij mij helpt, kunnen kinderen in Oeganda weer naar school en spelen zoals het hoort. Doe mee met jouw klas en win vette prijzen. Kijk snel op jipsgoededoelen.nl.